Oké. Ja, en daar gaan we dan. De eerste ronde. Met z'n 12. Hier. De 44e vlakwatercross werd zaterdag gewonnen door de Petrus Bandenschool. Rond de klok van 11 uur werden de wedstrijden afgetrapt door de meisjes van groep 7 en 8, die 3 rondjes over het bosparcours moesten volbrengen. En na 1050 meter finishte Lot als eerste. Je bent de winnares van de vlakwatercross. Vertel, hoe voelt het? Heel fijn en het is altijd wel een opluchting als je er klaar bent, zeg maar. En had je je goed voorbereid voor vandaag? Ja, ik heb wel met de trainingen meegedaan en ik zit zelf ook op atletiek, dus ja. Dus je vindt het ook echt heel leuk om hier te zijn? Ja. En had je ook verwacht dat je eerste zou worden? Dat niet per se, want ik zit in groep 7 en er zaten ook kinderen uitgebracht daarbij. En dan gaan ze dan. Bij de jongens kon de Petrus Bandenschool zelfs rekenen op een 1-2. Marijn en Levi wisten de ruime kilometer als snelste af te leggen. Dat was heel fijn en ja, opgelucht. Dus om 11:05. Ja, gewoon superleuk en ja, fijn. En hadden jullie goed voorbereid op vandaag? Nee, ik niet eigenlijk. Ik een beetje. En jullie zijn vrienden van elkaar? Ja. En is hardlopen ook echt een hobby van jullie? Ja, een beetje wel, ja. Ja, voor mij wel, ja. Ja, doen jullie ook vaak in je vrije tijd? Ik niet. Ik wel, want ik zit op atletiek. Oké, dames en heren, opgelet. Klaar. Tijdens de estafetteloop streden de Bongert en de Petrus Bandenschool tegen elkaar. In een spannende race wisten uiteindelijk elke Dagmar, Dianto en Armir de beker mee naar de Bongert te nemen. En jullie hebben de estafetteronde van de vlakwatercross gewonnen. Vertel, hoe voel je? Super blij, het was heel spannend, maar we hebben op het laatste toch nog 1 gehaald. Ja. Kijk eens aan, en hebben jullie goed voorbereid? Nou, ja, volgens mij niet echt voorbereid of zo, maar we zijn wel naar de vlakwatercross trainingen geweest. Oké, en hadden jullie verwacht dat je zou winnen? Ik had wel redelijk verwacht, want ja, we zijn van dikke school. Nou ja. En ik zie dat jij een hele mooie beker in je hand hebt. Wie mag die mee naar huis gaan nemen? Weet ik niet. Ja, volgens mij gaat deze naar school. Of ja. Voor Wim Kroijmans was er een klein jubileum. Hij was deze editie voor de 40ste keer betrokken bij de organisatie. En ik moet zeggen, ieder jaar is het toch weer een uitdaging om daar iets moois van te maken. We hebben daar in de loop van de jaren hebben wij de vlakwatercross uit kunnen breiden tot een heel breed loopevenement. Echt voor jong en oud, van 4 tot 80 jaar. Dat zullen we morgen ook merken, de 80-jarigen. En daarin zit eigenlijk een groot genoegen in, voor mij, maar ook voor het team, wat hier in de Boshoek werkt, maar ook het team wat daar eigenlijk al maanden mee bezig is met de voorbereidingen, met inschrijven enzovoort. Daar komt toch veel meer bij kijken als dat je op het eerste oog denkt. En ja, dat maakt het gewoon plezierig. En als je dan ziet dat morgen al meer dan 700 mensen vooringeschreven hadden voor vandaag en morgen, met een absoluut record. Ja, dat is natuurlijk wel een geweldige stimulans om op die ingeslagen weg, een breed evenement, om daarmee door te gaan. Aan het eind van de dag bleek de Petrus Bandenschool ook de actiefste school. Met bijna 18% hadden zij het meeste aantal deelnemers aan de start. Wil je Sjoep nog eens spreken?